wild geworden voor de muziek, hè? We kunnen even lekker allemaal meezingen. Daar gaat hij hier met Nu Wat. Op de stroot doordansen ze de hoepapa. En dat doen ze hier letterlijk. Ze hebben afgelopen jaren het routegetoet georganiseerd. Maar dit jaar doen ze het heel anders. Op vastelovens dinsdag, s'avonds rond een uur of 6, haalden ze ouderwetse strootvastelovend op de meert. Tussen de mensen in dus en met een kleine intieme setting. Morgenavond dus, in Venlo op de Meert. Nu Wat, niet om aan te huren met het niet-evenement, gewoon strootvastelovend. Wat willen we zeggen tegen de camera? Goeiedag camera. Goeiedag camera. Hallo. Hallo. Ja. Camera. Deze hebben ze. Hey. Best verzinnen. Best verzinnen. Denk dat we er zin in. Ja, zeker. Ja. Radio Schandeloos. Schandeloos. Schandeloos, ja. Levenszuur.
And the neighbor says my pink is in the was dit voor jezelf, zorg nog ten gevolge, was dat niet mijn stijl. Veel lange jaren is dat goed gegaan. Ik heb mijn hart verloren en het is met me veel morgen is gebleven. Och, was het lang, heb ik niet uitgezet. Wat had ik mee? Die ogen op de tafel, daar had ik niet meer. Oh,